Als bij de knapzak is belt, je weet nooit. Is zeker rechtstreeks op de kabeltelevisie vanavond. Zo broen zat, jongens. Ja, in Dallas had ook zo'n zwaar stem. Maar ik zie er beter uit. Zeg, ik moest u nog allemaal de groeten doen van mijn Jupke. Hoef ik ze net terug te doen. Je zult er zeker wat spijt van hebben dat hij niet hier is. Nou, ik niet, huur. Wat meende die zich niet? Al zijn leven was dat jong weg. Josje, ik moet gaan, tot straks. Tot straks. In mijn eerste slaap, ja. Daar kwam er zo'n koude klomp neven mee liggen. Met ijskoude voet. En dan die hand. Brrr. Maar weet je waarom dat hij niet hier is? Nee. Omdat hij in half december pas met zijn verhaaltje begint. Tada! En als je weet dat door de vroege carnaval 1 januari ook nog eens een keer 14 dagen hier valt. Schijn me door van hoe met je. Ik slaap toujours in een struisbed. In ieder geval, helaas er niet mee klaar. Ga er geen maar Josje zagen. Je ziet er altijd zo mee klaar. Trek op maar moeja. Steek op maar in de zeemansbox. En Cleopatra onder het kleed van Verwel. Chic, wa? Nou pest mijn Jupken op de jongen. Eenmansie Plamera of zoiets noemen ze dat, hè. Zeg maar, wat is het heet toch blits? Dat je er voor 11 gulden ook nog allemaal drinken bij krijgt. Geen wonder dat ze allemaal in de rij staan met de kaartjes verkoop. Krijg je ook voor niks drinken, Frans? Nee. Oh, nee. Maar een nieuwe vorst toch wel, hoop ik. Deel wel dat ze er dan nog geen hebben vandaag. Het gaat anders goed, of niet? Och toch. Waar gaat dat ding al? Als die kerel zo eens even alleen toezien, hè? Met mij. Wie heeft er gebeld? Jan Nappe. Oh, kost het niet goed verstaan. Nee, dat is ook iets te druk voor langzaam te praten. Wat zeg je er? Oh, vorst maken? Om de nu, nee, nog meer van de hut zeker. Nou, als je vorst verlet kreeg, kost me dat niks schillen. Wat zei de Joep? Prins Paul? Ja. En Wim Cox, vorst? Oh, Joost Koning. Nou, dan zou ik zeker nog wel keizer willen zien. Grapje. Ja, hoi, en onderbreek me mijn hier. Ik geef u net zoveel kans als dat er ooit vrouwelijk bij het mannenkoor mogen komen. Oh, dit is ook wel eens een goeie mine, Joep. Soms moet ik wel eens Joep tegen hem zeggen. En dan heeft hij de mond vol hè, van Horst promotie.
Les en ook komt die toes Josje zegt die, we hebben nou het agrarisch onderwijscentrum definitief. Dat brengt denk ik meer op als de openbare school. Hopelijk ook meer leerlingen. En het tuindersgebied, de Rijndonk, zag mijn Jupke, daar moeten ze zeker 10 nieuwe tuinders hebben. Het is ook al gelukken, zag hij. Ze hebben al 1 tuinder. Met 9 knechts. Op het gemeentehuis wordt al getoost. Zal mijn Jupke de consumptie van Paultje Gers wel goed drinken, wa? En het openluchttheater voor de vrije speulers in Amerika, dat kunt er nou ook niet, definitief niet. Maar ja, wie gaat er ook in zo'n milieu-onvriendelijk dorpje boete speulen, hè? Die zitten er lelijk mee in de put. Weet je waar ze uit de put zien? Café de Amerikaanse Poort in de Herstraat. Mijn Jupke zegt, er komt nou een Egyptisch restaurant. Definitief. De gele zand zien ze al naar binnen aan het varen. Daar komen er denk ik ook zo'n boekdanseressen, wat met zo'n nakse snavel. Oh, dat zit mijn Jupke geer. Van de zomer hebben we nog zo'n danseres gezien met een fluit. Die slangen bezweren. Oh, die slang, hij is anders weer. Ah, dat is toch anders wel goed gepland, dat Egyptisch restaurant. Dus tegenover bij vissers zit de olie al in de grond, hè. Milieu-onvriendelijke grond. Kijk als bij Hanraad in de Melderse. Maar ja, wat blijft er met zo'n drek op vandaag, hè? Ja, ik weet het wel. Ik zou je zeggen, gewoon bij Hanraad een gaat maken en dat van vissers erin. Maar ja, daar zitten met het gaat van vissers. Oh ja, natuurlijk, dan kan dat van Hanraad wel, hè. Met een toetes. De vluchthaven van Bouville naar bovenop haalden we nog geld over. En hadden er nog gelezen en gehuurd van tankstation De Kamp op de Venrotse weg. Dat is toch niet normaal. Maar wel Europees kampioen. Super. Als dit nou nog eens een keer extra gas geeft, wordt hij misschien nog wel eens wereldkampioen. Ik vind het anders wel knap dat je in deze tijd nog een tank lachend kunt volgooien. Alweer? Die kerel zou eens even alleen zien. Met mij. Bovenste keesje rechts. Nee, met speelden. Die plekken vanzelf. Ja, zeker stinkt dat. Wat heeft de Jupke junior gedaan? Regen op gezicht. Zij dat zie. Nee, met blijkwater. Pak hem maar de schottelslet. En dan onderbreek me niet meer, want die is gezellig. Die kerels moeten ook de vod nadragen. Nee, maar wat ik zeg, als Jupke junior die wil nog mijn naam niet rijden, hè. Maar ja, bij mij valt ook weinig te snabbelen. Ik heb er ook geen tijd voor. De meeste vrouwen hebben het iets zat.
Zeg maar, wat is zo'n carnavalsvereniging? Wat is dat toch een mannenclub, hè? Ga geen vrouwlie. Ja, de prins is de enige die ze mij durft te nemen. Dan is een burgemeester altijd met de vrouw. Zoen. Zie eens eerlijk, kende je de vrouwen van Perenboms en Buijsen en Driessen? Ik nee. Dat geeft mij mijn moeders mechjes, dat zie pas kels. En onze familiefeestjes, die zien we vandaag ook niet meer wat ze geweest zijn, maar. Nee, mijn Jupke, die hij 3 zusters op de meertrek. En weet je wanneer dat we die terugzien? Over 100 jaar in een boek over oud horse in het nees. Ik hoop wel dat Lou Derks dat daar nog eens een keer uitgeeft. Die kan dat bier goed, waar. Je is trouwens hé, dus je weet nooit. Nee, mijn Jupke zag zo, als je dat zegt, dan klappen ze misschien wel. Zo hebben we toch wel veel gooikels, hè. Heel toe Jan. Oh, dat Jupke ook de mond van vol. Heel toe horstpromotie. Het draaiboek heb je al klaar voor over 4 jaar. Dan doet de Rosa dan alles opnemen toe in de winkels en in de bedrijven in de regio. En dan zenden die dat 5 dagen uit, inclusief testbeeld. Wie kan toe smekkelijk zat? Oh, mijn Jup kent mij goeie ideeën. Maar ik krijg ook wel mijn knup van. Dan ga ik maar boodschappen doen, hè. Maar ja, dat is ook duur, dus dan moet je eerst naar de bank geld halen, boete. Reis zo door de box van de kont, zo wat. Met de privacy erbij. Dat zien ook schoon, hè. Fuseren ze eerst met de melders en dan gaan ze bouwen. Ja, zo kan ik het ook. Met dat blauwe neonverlichting binnen aan het plafond. Weet je wat dat voor is? Nee? Nee, wie je vertellen. Dat is makkelijk voor het bankpersoneel. Als je in de min staat, dan wordt een stukje blauw neon bovenop rood. Ah, die bank hebben ze niet voor niks zo chic gemaakt. Een beetje een fatsoenlijke boer durft toch nog niet meer naar binnen. Je zit wel weer, geld maakt meer kapot als dat uw leven is. En het winkelen op vandaag is ook geen lol meer aan. Maar er komt nou wel officieel een parkeergarage, zag mijn Jupke, definitief. Maar dan wordt het boodschappen doen nog duurder. Ja, want voor in zo'n garage te komen, dat kost toch lichtig in de knaak. Dan moet de boete nog een kerken pakken, dat kost een gulden. En dan moet er nog winkelen, dat kost ook lichtig geld. Maar daar begint de nozel, hè. Voor binnen in die garage te komen met dat kerken kost weer een gulden. De wagen zoeken, kost tijd, een en uit laaien, het kerken weer naar boete brengen, want anders mist een gulden. Maar voor goed de garage te komen kost ook nog eens een keer een gulden. Wat doen de mensen nou? Dan laten ze het kerken natuurlijk in de garage staan. Het gevolg is, want de gulden van binnen vult weg ten opzichte van de gulden boete. Dus de boete staan geen kerkjes meer. Plat zat. Parkeerprobleem opgelost. Ik kan nog goede koep hebben, ga geen garage nodig. Zag mijn Jupke. En nou komt Albert Heijn nog en die winkeliers maar loeren. Wie krijgt de langste winkel? Zal Jan van den Eda wel de langste krijgen? Aldi, Jan Linders, Eda, Albert Heijn. De Bijenkorf, die hebben we al op de Kastielse bus.
We hebben graag een fiek op menu, we zien uit een brand. Wat belt die van alweer? Met mij? Wat zei je? Ja, je zou hem spinazie geven. Och god. Och god, och god. En de bonte West die kokt. Ik kom. Nee, nou heb ik echt kop in. Die kels moet ook de vod nog dragen, hè. Ik heb het wel gehuurd, mensen. Ik moet naar huis. Ik moet hem poetsen. Zal mijn Jupke straks wel hierin roetsen. Och ja, samen maken we het wel eens bond. Maar we hebben één geluk. We zien allebei nog gezond. Ik moet wel eens denken aan die niet zo zien bedocht. Dan zet ik me even en dan kijk ik zo in de lucht en denk... Och, ze kunnen mij nog meer vertellen. Dan kan er ook toch beter even iemand bellen. Vast een ogen samen.